Dat je gewoon jezelf kan uiten op het ijs. En probeer maar lekker op de muziek mee te schaatsen. De belangstelling van Jonge Rijn voor het kunstrieden op het ijs neemt weer toe. Mij trok televisieprogramma's als Sterren dansen op het ijs, bij de Frieske Vereniging zelfs met meer dan 20%. Hoe mochten die talenten in de Ljouter Ijshal strijden voor de Matahari-trofee. Als je hier doorheen komt, dan ben je natuurlijk al een heel eind naar de top daar. En kan Friesland wat meidwand met de top in Nederland? Nou, op dit moment kan Friesland nog net helemaal mooi komen. Maar we zijn hele hut onder die containerbrim. Ik train 6 keer in de week dus. 6 keer in de week. En hoeveel uur dan? Ongeveer 10 tot 12 uur in de week. Maar het is wel een opoffering. Nou ja, het is bijna alles van mijn leven. Dus ik leef hiervoor. Dus daar heb ik alles voor over. Want kunstrieden op het ijs is topsport. Ook al ben je nog met senior oud en is het paard naar de top nog lang. Rustig in gaan staan. Rustig in gaan staan. Hoe ging je dat, jongen? Nou, redelijk goed. Maar je viel wel een keer, hè? Ja, ik was heel erg nerveus. Ja, eerste wedstrijd. Ja. Heel spannend. Spannend. Ja. Dat ging goed, hè? Nou, ik kan wel beter. Hoezo? Nou, ik had niet echt een leuke lach op mijn gezicht. En dat is belangrijk. Ja. Want glitter en glamour zijn wichtige elementen bij deze sport. Alleen nog dat hier al, daar is dan heel skof, maar jongen, om de gong wist, of net? Ja, vanochtend 7 uur al. Echt waar? Zo lang al. Ja. Wat was mij die eigen dieren? Ja, ik heb contactlenzen in. Die sjoegen er heel betoverend uit, of net? Ja, normaal heb ik bruine ogen, dus ik denk, ik wil eens wat anders. Alweer om de jury te veroveren, coach you. Allemaal om de jury te veroveren.